Dit is Waterrijk. Dus echt een prachtig gebied in Noord-Overijssel. Met plaatsen als Blokzijl, Steenwijk, Giethoorn. En ook die hele mooie weerribben horen hierbij. We starten hier in de kom van Blokzijl. Welkom bij VaarTV. Waterrijk is een prachtig aaneengesloten vaargebied in Noord-Overijssel. Met bekende wateren als de Beulakerwiede, de Belterwiede en het Zwarte Water. Zo, de havenmeester van Blokzijl. Goedemiddag. Wat is het hier fantastisch mooi, hè? Jazeker. Wat vindt u nou zelf een mooie plek in dit gebied in Waterrijk? De weerribben en de wieden. En waarom dan? De natuur. Hier zit heel veel informatie in van Waterrijk. Ja? Met? Laat eens even zien wat erin zit dan, want dat vind ik dan al... Allemaal folders en nieuwe waterkaart. Oh ja, dat vind ik altijd wel handig. En en een vlaggetje voor op je mooie boot. Oh, en dit is de vlag van? Overijssel. Dus die moet u nu wel even op. Nou, die doen we er ook aan. Kijk aan. Nou, veel plezier. Dankjewel, komt goed. Fijne dag. Ja hoor, tot ziens. Doeg. Wat een prachtige, mooie, oude, monumentale panden, hè? Blokzijl lag vroeger ook echt aan zee, de Zuiderzee. En een sluis heette een ziel. Nou, je begrijpt, de sluis moest stevig zijn, dus dat werd een groot blok. En daar komt de Blokziel vandaan en dat heet tegenwoordig Blokzijl. En daar was dus de zee. In de weerribben kun je het beste met kleine bootjes terecht. Veel mensen laten hun grote boot in een van de plaatsen aan de rand van Waterrijk liggen en huren een sloepje of luisterboot om optimaal van de natuur te genieten. Kom er eens gezellig bij. Nou hadden jullie die kaft natuurlijk ook gewoon af kunnen halen. Ja, maar het regende een half uurtje geleden nog. Dus hij was drijfnat. Ja, dit is typisch het weer waarop het ene moment kan regenen en het andere moment de zon schijnt. Hè? Maar toch het water op? Toch het water op, ja. En waarom? Ja, het is een beetje eind van het seizoen, hè. Dus, de laatste weken, denk ik. Nog even genieten? Ja, nog even genieten. En wat vinden jullie hier zo mooi? Ja, het is eigenlijk alles. Hè. Het is de natuur, het watergebied. Het is een en al weerwar van slootjes. En met name met zo'n kleine sloep kan je hier geweldig varen. Nou, ik wens je een hele mooie dag. Geniet ervan, hè? Doeg! Nee, dat komt goed. Ik heb een goede kapitein, hè? Dank je. Ja. Galant weer. Ja, het zou leuk zijn als ze nu achterover overboord. Ja. Zouden wij heel leuk vinden. Ja, doe maar dan. Kom, in één keer. Doeg! Vivian en Ferdinand zijn op weg van Blokzijl naar Zwartsluis en ze varen door natuurpark de Weerribbewiede. Nederland heeft ook een heleboel huizen met rieten daken. En al dat riet komt dus gewoon uit deze regio. Hier wordt nog altijd een gebied ter grootte van ongeveer 2000 voetbalvelden gebruikt voor het telen van zogenaamd dekriet. Dat is geen doorgang, toch? Nee, dat is geen doorgang. Leuk geprobeerd. Zagen, wat leuk. Het is hier niet alleen een mooi gebied voor motorboten en sloepen. Ook kanovaarders, vissers, mensen op een subplank en zelfs windsurfers vinden hier alles wat ze zoeken. Gaat goed daar? Ja, hè? Wat zeg je? Oefenen. Ben je aan het oefenen? Ja. Nou, ik vind dat hij hartstikke goed gaat meteen al. Hoi. Jullie zijn hier. Oh, ja, blijf me lekker hangen zo. Oh, gosh. Dat doe jij ook gewoon, hè, Ferdinand? Gewoon er even naartoe trekken. We hebben een surfweekendje gepland. Oh, wat gezellig, maar... Ja, het is heel gezellig. Want is dat jullie eigen boot dan? Ja, dat is onze eigen boot. En daar zitten wij met z'n vieren. Mijn man en onze twee zoons. Nou ja, we surfen dan om de beurt. We willen het allemaal leren, zeg maar. Ja, mijn man kan goed surfen en wij willen het alle drie leren. Hey, maar dat is wel mooi, hè? Jullie lekker hier zitten. En dan een beetje kijken naar moeders hoe die het aan doen is. Ja, nou ja. Hoe doet moeders het? Goed hoor. Ja, goed. Ja hoor. Ja. Is wel grappig, toch, dat ze dat nu nog gaat leren? Ja, mm-hmm. Ja, ik leer het ook. Jij ook? Ja. En jij? Ja, ik ben ook. Oh, en wie kan het beter? Van jullie drie? Ik denk maar. Echt? Ja, ja. Ah, goed. Ik kan niet heel goed. Nee, is het best wel moeilijk, ja.
Nou, dat is jouw moment. Ja. Je kan erin, ja. Nee. Nee. Ja, je kan het, jongen. Ja. Nou, nou. Jou de eer. Zwaar erin. Ja. Ja. Zwaar erin. Ja. Nou, je bent los. Oh, ah, jullie gaat zo weg. Ja. Ja. Ontspannen kijken doet een heleboel. Nou, doei hè? Ja, doei hè. Hey. Ah, kijk eens. Ah, gaat u mee? Maar dat cel openpakken, dat is altijd het lastige ding, hè? Ja. Ja, helemaal. Ah, ja. Want dan moet je toch zo doen? Ja, gewoon echt door, ja. Welkom terug bij Vaart TV. We varen in de kop van Overijssel. Nou, dit is echt een prachtig natuurgebied. En we zijn nu onderweg naar Zwartsluis. Sinds kort is er een Varen in Overijssel-app. De regio's Waterrijk, IJsseldelta en Vechtdal vormen samen een compact en afwisselend vaargebied. En op deze app zie je niet alleen waar je bent, maar ook welke andere routes je kunt doen. Nou, wat een gezelligheid aan boord! Familiedagje weg, of waarom? Bij hem even een lekkere dagje rondgaan. Wat leuk, hè? Van wie is de boot? Van mij. Van jou? Ja. Mooi ding heb je. Ja, mooi, hè? Hoe lang heb je hem al? Lopen, ja, deze is ook leuk, hè? Ja, die doet het ook heel goed. Hé, maar hoe lang heb je deze al? Anderhalve maand. Nog heel kort dus? Ja. Toen jij die boot ging ophalen en je legde hem in het water en je ging varen. Hoe was dat? Dat was mooi. Hoe voelde je je toen? Als een zeeman. Waterrijk grenst aan de IJsseldelta, die bij Zwartsluis begint en eindigt bij het Vechtdal achter Zwolle. Dit is de Arenbergengracht. Hier kun je natuurlijk fantastisch varen. En in de winter, als hier ijs ligt, ja, dan ga je natuurlijk schaatsen. Dat deed Evert van Bentum ook. Die is 2 keer winnaar geworden van de Elfstedentocht. En die heeft hier dus gewoon schaatsen geleerd. Een mooie boot. Ja. Ja. Hoe lang heb je die al? Wij hebben hem zelf nu 12 jaar, denk ik. En daarvoor was hij van mijn opa. Mijn opa heeft hem nieuw gekocht. Oh, maar dat is een mooi verhaal. Ja, het is een zeilpunt, officieel. Ben je ook met je opa wezen varen? Ik ben met mijn opa ook wezen vissen en met dezezelfde boot. Dat is toch mooi dat zo'n boot dan ook in de familie blijft? Ja, dat is het ook. Dat was ook de reden waarom ik kocht, hoor. Want het is wel heel veel werk. Dus voor de lol, zeg maar, doe je dat er niet bij. Ja, hele leuke knipjes. Ja, die leeftijd krijgen ze nu. Die gaan liever vissen met de vriendjes in het dorp. Kijk hem ook lachen, die denkt, nou, papa. Ja, wat gebeurt hier? Dat ga ik niet doen. Ja, als je ooit die boot wil erven, dan zou je er wat voor moeten doen natuurlijk, hè? Ja. Goeie vangst, hè? Ja, hartstikke bedankt, hè. Jullie ook veel plezier. Eet smakelijk voor straks. Doeg. En niet eerder thuis komen dan dat jullie visje hebben, hè? Ja, we gaan het proberen. Tot ziens, hè. Doeg. Vivian vaart met Ferdinand in Waterrijk, waar in natuurgebied de Weerribbewiede een stevig briesje is opgestoken. Heb je het zwaar? Want het is tegen de wind in, hè? Ja, dat valt van mee, hoor. Ja? Die maar recht blijft. Wat is nou het verschil met varen en kanoën in Friesland en in Noord-Overijssel? Oeh, dat is een lastige. Ik denk wat ik hier het leuke aan vind is dat dit zeg maar voor kano's meer geschikt is. Met van die kleine slootjes ertussendoor. Je kunt overal, kom je weer in verrassende kleine meertjes. En Friesland is veel groter natuurlijk. Veel groter water vaak. Minder interessant in die zin. En dat, in Friesland hebben we zeg maar veel meer boten op het water. Dus dat is een verschil. Bouten op het water? Boten, sorry. Oh, boten. Ja, oh, ik denk bouten. Ik denk, was dat? Nee, bout is wat anders. Nee, dat klopt. Nee. Doeg, okay. Hè? Hey, heel veel plezier, joh. Doeg. Hoi, hoi. Hoi. En aan het eind van de Arenbergergracht zijn we bij de Arenbergersluis aangekomen.
Als we zo direct door deze sluis zijn, dan zijn we in Zwartsluis. Dan gaan we door naar het zwarte water. En daar is het water dus echt heel zwart. En dat komt door de donkere veengrond. Maar als je nu kijkt, is het water natuurlijk nog helemaal niet zwart. Vanaf Waterrijk vaar je via Zwartsluis zo de IJsseldelta in. Hier ga je via prachtige oude rivieren naar Hanzesteden als Kampen en Hasselt. Maar je kunt ook door naar Zwolle. Mooi zeil weer, hè? Heerlijk! Waar heb je allemaal gevaren vandaag? Vandaag van Lelystad naar Zwolle. Oh, hoe ging het? Heel goed. Ja. Goeie wind? We zijn nu stiekem de motor een beetje bij het rijden. Ja, ging lekker. Harde wind. Het IJsselmeer, heel harde wind. Dat ging het goed los. Ik ben eigenlijk benieuwd, waarom zijn we hierheen gaan zeilen? Nou, we komen uit Zwolle. Ja, het verhaal is eigenlijk, we komen oorspronkelijk uit Friesland. En wij werken alle drie in het ziekenhuis in Zwolle. En het bootje lag heeft 2 jaar op de kant gestaan. Helemaal verwaarloosd, helemaal verloederd. En op een gegeven moment dachten we, nou weet je, het is leuk om hem op te gaan knappen. Want zelfs de opkoper wou hem niet hebben. Zo afstand was hij. Dus hebben we hem eigenlijk helemaal opgeknapt. En omdat we in Zwolle werkten, konden we daar vlakbij op fietsafstand hem in de haven leggen. En daar gingen we dan vaak mee klussen. Bij wie hoor jij eigenlijk? Nee, ja. Jij wordt niet gedeeld, net zoals de boot. Dus. Nee. Doei, hè? En kijk wie het eerste Zwolle is, goed? Doei! Nou, dit was Vaart TV. Tot volgende week. We gaan lekker knallen. Volgende week vaart Vivian op onbekende plekken in onze hoofdstad Amsterdam. Heb je een aflevering gemist? Kijk dan op rtlxl.nl. Tot volgende week.